Hallo kijkers van IMT, ik ben Mark en vandaag hier met een nieuwe serie genaamd Hardcore Survival. En wat ik daarmee moet gaan doen in deze serie is dus alle achievements gaan halen. En ik weet niet precies waar die nu dus staan, waarschijnlijk gewoon hier. Gewoon rechtsbovenin, want ik speel namelijk nooit 1.12. Of ja, ik heb één keertje eerder gedaan. Maar geef me vast die like en dan gaan we even kijken wat we doen. Nou ja, we hebben dus nu al één ding al geregeld. En ja, ik heb dit gewoon net opgestart. En dit is dus hardcore zoals jullie al kunnen zien. Dus dat is toch extra lastig ook nog. Want als ik doodga, dan is het ook game over voor mij. Dus ik kan het heel voorzichtig aan gaan doen. Maar dat heeft op zich niet veel nut. En het kan nog wel eens lekker omdat natuurlijk... Oh god. Ja, kijk, dat bedoel ik. Omdat ik natuurlijk net de map heb ingeladen en zo. En serieus, duurt het nu ook nog langer om dingen helemaal kapot te slaan of zo? Nou ja, het zal wel. Ik weet niet of dat zo hoort, want. Open your inventory. Ja, ja, dat kan zo wel. Eerst een beetje deze bomen even een beetje kapot maken, zodat ik even een huisje kan maken. Wat een rare boom. Maar we kunnen in ieder geval wel bedden maken gelijk, want er zijn nog wat schapen in de buurt, dus dat scheelt. Kan misschien ook wel gewoon lag zijn ofzo. Oh ja, hier heb je alle recipe dingen. Nou ja, dat is gewoon zo. Nou ja, nu kunnen we nu dus weer nieuwe dingen bouwen. Dus dat is mooi. Nou ja, op zich is het behoorlijk een goede plaats op zich. Dat is op zich wel mooi. Hier is een soort van... Nou ja, ik dacht dat het een god was, maar... Lijkt zo niet te zijn. Daar is wel een ravijn. Dus dat is ook wel... Oeh. Dat is best wel chill op zich. Dan kunnen we behoorlijk goed gaan minen. Ja, we zitten wel heel dicht bij water. Dat is ook op zich wel mooi. Weet je wat, we maken gewoon hier als huisje. Niet te snel over aarzelen en zo. Oh, dat helpt ook niet. Oké, we kunnen nu dus nog meer dingen maken. Maar ik denk dat het een huis als eerste wel het handigste is. Laten we eerst wel even een deurtje regelen. Krijgen we natuurlijk altijd drie. Echt voor de meest raarste reason ooit. En dan gewoon even. Nou ja, dit is best wel zo'n groot huis. Dus ik doe het maar gewoon zo. En dan is dit gewoon onze eerste prioriteit om even een huisje te regelen. Wat op zich niet het beste hoeft te zijn natuurlijk. Want des te verder we komen, des te meer we kunnen. Ah kijk, de lag is nu namelijk wat minder, dus dan scheelt dat natuurlijk altijd weer. Zo. We hebben gelijk een sapling. Kunnen we gelijk weer neerzetten. Dan hebben we altijd nog een boom dicht in de buurt. Zo, even kijken. Dit gaat nog heel redelijk. Ja, we hebben nog wel genoeg tijd. Dus we hebben wat meer bomen nodig. Ik ga gewoon eventjes hier links. Moet ik wel oppassen dat ik niet in deze ravijn flikker. Want dat gaat ook nog wel eens fout. Dus even er langs heen. En ik weet ook totaal niet of er nou dingen in de buurt zitten, zoals villetjes of zo of iets. Dat zie ik vanzelf wel. Maar daar komen we vanzelf achter, want we zitten hier op zich best wel nice.
Dan moet ik natuurlijk ook niet te ver weg van mijn huis gaan. Maar schapen, dat hebben we hier genoeg. Dus dat scheelt. We kunnen in ieder geval de nacht overleven. Dat is prima. En dit wordt ongeveer maar iets van een aflevering van 10 minuten. Want ik heb het ook nog behoorlijk druk. Ook al is het gewoon wel een vakantie voor mij. Het is nog behoorlijk druk bij mij. Wauw. Dat vliegende stuk, dat ziet er best wel nice uit. Behalve dat... Dat is een beetje raar op zich nog wel, want physics en zo. Laat ik deze bol nog even een beetje omhakken. En ik kan natuurlijk ook nog altijd een texture pack aanzetten ofzo. Maar die heb ik op dit moment niet aangezet, omdat ik dan nog wat extra lijkt erbij krijg ofzo in alles. Dus dat had ik niet echt even belang in. Hallo koetjes. Ja, oppassen. Er zit wel kool en zo, dus dat is op zich wel heel erg nice. Alleen als ik hier dood ga, dan ben ik ook echt dood. Dus misschien dat we wel water kunnen gebruiken voor dat ravijntje. Maar ja, laten we niet te veel vooruit gaan denken, want we moeten nog heel wat doen. Oeh, appels. Die gaan ons nog wel helpen. Oké, laat ik nog even wat meer hout natuurlijk even regelen. En daar is een octopus. Kunnen we straks ook nog even wat beginnerstoeltjes of tools even maken. Stel, we hebben nog tijd over. Wat we waarschijnlijk nog wel hebben. We doen gewoon één dag per aflevering. En dan in de nacht, dat kijken we dan nog wel. Misschien dat het ook al af en toe dan ook wel gewoon door de nacht is. Maar dat komen we vanzelf achter. Oké, we hebben dus even stikjes nodig om even een pickaxe te maken, zodat we in ieder geval al een beetje dingen kunnen regelen. Dus ik denk dat we eventjes via met het water een weg naar beneden moeten zien te graven. Op zich niet zo'n probleem moet worden. En daarachter zit kool. Ja, ik weet het. En we hebben zand. Hebben we dat nu ook in verschillende kleuren? Wie weet, ik denk het wel. Advanced Mate. Stone Age. Ja, de stenen tijdperk, die zitten wel echt in. Kijk, waar zat dat kool? Daar. Laten we dat ook maar gelijk even meenemen. Dan kunnen we in ieder geval tegen monsters even een beetje ja, weglaten bij ons. Ik ga deze pickaxe gewoon helemaal gebruiken. Anders heb je het zodra ik weer ergens in een kist liggen waar het helemaal niet hoort en zo. Maar alles op zijn tijd. Check je recipeboek. Ja, ik kan nu een koolblok maken. Maar dat heb ik eigenlijk helemaal niet nodig. Het scheelt natuurlijk wel weer inventory. Maar het is niet echt heel belangrijk. Er zit ook ijzer. Maar met ijzer moeten we natuurlijk een andere soort tool hebben. Dus ik ga nog even wat gewoon steen hakken. Steen heb ik later toch nodig. Dus dat is iets wat we heel wat moeten doen. Hier ook alvast even een stukje omhoog proberen te maken. Kunnen we al helemaal naar boven? Ja, dat kan. Ik moet natuurlijk wel zo van zijn. Niet dat ik dan zo dadelijk hier vast kom te zitten. Alleen omdat ik geen pickaxe meer heb. Dat zou mij nog wel eens zo overkomen. De eerste afleveringetjes is nog gewoon heel makkelijk. Gewoon even nog een beetje de basisdingetjes even doen. En misschien dat ik ook wel een beetje een klein lijstje of zo ergens in de link beneden kan schrijven. Wat ik allemaal precies moet halen voor achievements. Want ik heb er nu al een aantal. Of ja, die heten nu advancements.
op een of andere rare manier, maar hey, het is 1x12. Oké, nu kan ik weer naar boven. Verlies ik ook nu lucht sneller of is dat ook een ding? Nee, volgens mij gaat het wel een beetje op dezelfde snelheid. Ben ik natuurlijk niet 100% zeker, want ik speel nooit hardcore, dus... Voor mij onmogelijk om te zeggen. Zo, ik kan er gelijk even... Nou ja, laten we maar gewoon één... Ja, 4 toortjes maken en dan ook nog gelijk een zwaardje. Zijn we in ieder geval al een beetje verdedigd. Dus ik hier gewoon even een toortje neer en dan nog gewoon even... Eentje hier, eentje daar en eentje daar. Dan kunnen we gelijk nog even wat schapen vermoorden. Zodat we gelijk wat wol hebben om te kunnen slapen overnacht. En dan hebben we gelijk ook wat eten. Nou, kom maar hier schaap. Ik wil je zwaarmijter. Hoppakee. Laat ik jou ook maar eventjes nog gewoon doen, gewoon om extra levens te krijgen. En zal me waarderen om dat even niet te gaan lekken. En dan hebben we nog een extra wol, wat we ermee gaan doen, geen idee. Nou, het begint nacht te worden. Dat is op zich wel lekker mooi. Oh ja, ik heb natuurlijk nog hout nodig. Moet ik ook nog een beetje snel zijn. Ik denk dan gewoon weer niet vooruit, hè. Moet je nagaan. Het is echt niet veel hout wat ik nodig heb, maar ik heb hout nodig. Maar hier kan ik nog wel met overleven. In ieder geval moet ik even binnen zijn. Voordat de nacht aanbreekt. En nou ja, het is nu... Oh ja, goed idee. Deur open laat. Maar ik ga hem eventjes anders neerzetten. Zodat ik er ook niet last van krijg. Van zombies die mijn deur binnenbreken. Maar dat is natuurlijk ook altijd een probleem. Zo, even furnace. Even een bedje. En ook een mooi wit bed. En dan nog even de furnace neerzetten. Waar we gelijk wat eten in gaan stouwen. Sweet dreams, advancement, mate. Eventjes een appeltje voor de dorst. Cool. Ben ik net wakker bij. Boven, ik ga nu weer de aflevering afzetten. Volgende aflevering ga ik waarschijnlijk wat meer minen om wat betere tools te krijgen. Dus ik hoop dat je het leuk vond. Geef een like, abonneer op mijn kanaal en dan zie ik je de volgende keer weer. Later.